Een aantal jaar terug zaten we in de 30.000 bezoekers. We zijn langzamerhand de 40 ingegaan. Een paar jaar geleden zomaar naar de 50. We dachten, dit zal onze top wel zijn. Maar dit jaar, halverwege november, reeds 60.000. Er kan nog meer bij dus. Daar mag wat ons betreft altijd meer bij, dat klopt. Betellen de bezoekers? Ja, het zijn allemaal betalende bezoekers. We hebben een heel eenvoudig entreesysteem hier. Eigenlijk elke bezoeker betaalt. En leidt dat dan met name onder het culturele haardset hier? Ja, dat speelt wel een belangrijke rol hoor. We merken sowieso wel dat onze uitbreiding van een paar jaar geleden ook heel positief is ontvangen. Waardoor we heel veel extra bezoek krijgen. Maar de culturele hoofdstad, dat laat zich echt zien. Er is natuurlijk heel veel belangstelling geweest voor Friesland, voor Leeuwarden, grote projecten. Maar ook allerlei andere kleine projecten hebben veel mensen naar de provincie getrokken. De fonteinen niet te vergeten. Ja, we merken dagelijks eigenlijk aan de balie dat er veel mensen daarop afgekomen zijn. Dus ik hoor al waar uiteraard. Ja, echt overal vandaan. Dat merken we ook al in onze boekingsagenda. Heel veel groepen van tour operators waar we nog niet eerder zaken mee hebben gedaan. Het is echt goed op de kaart gezet. Hier neem dat ik nog speciale tentoonstellings voor het culturele haardset hier. Nou, we hebben dit jaar een tentoonstelling georganiseerd rond het feit dat het dit jaar precies 250 jaar geleden was dat IJsra in Franeker kwam wonen. Dus daar hebben we een leuke tentoonstelling over gemaakt over die periode. Maar heel belangrijk, een paar weken terug een groot meerdaags symposium over IJzenga. Het feit dat we kandidaat werelderfgoed zijn, hebben we onderzoek laten doen naar de persoon IJzenga en zijn tijd. En dat is een paar weken geleden met het publiek gedeeld. Eerste keer dat het hier op een gang in de 18e eeuw. Hoeveel in de doe? 200 mensen in een jaar. We kunnen de gastenboeken nog allemaal bekijken. Want IJsra heeft gelijk gastenboeken neergelegd. Een geweldige bron van informatie. Dus het is prachtig hè, dat je van 200 mensen in 1781 naar 60.000 mensen in deze tijd gaat. Ja, zeker een heel verschil. En doen we misschien ook nog net al die betellende gasten, maar meer adel en zo? Ja, als je in de gastenboeken kijkt zie je echt wel dat het mensen van adellijke afkomst zijn. Andere universiteiten en dergelijke. Ja, en nu komt de hele wereld binnen. Ja. En door ze net betellen waarschijnlijk. Nee, wie weet. Waar gaat het heen? Is Takkenmeer, komen er dan weer 60.000? Nou, ik denk, maar ik hoop natuurlijk dat het doorgaat. Maar ik denk dat het positieve effect van Friesland culturele hoofdstad wel voor een top heeft gezorgd. Dus het zal wellicht iets naar beneden gaan. Maar ik denk wel dat we ons met elkaar zo goed hebben laten zien aan de wereld dat het ook wel voor heel lang nog effect zal hebben. Eén blauw, ik nog wel even het mooiste plakje van Friesland. Dat blijft zo. En wat ook belangrijk is, we zitten in de laatste fase van onze nominatie voor de Werelderfgoedlijst van UNESCO. We hopen binnenkort daar groen licht voor te krijgen voor de laatste fase. En als we optimistisch kijken naar die toekomst over een paar jaar wellicht werelderfgoed zijn, dan zal dat natuurlijk ook weer voor een extra stimulans gaan zorgen.